Als burgers zijn we best wel grutsk geweest op Burgum. En daar hebben we ons verboen wereldburgemer. Dus wij vieren ons wereldburgemer. En waar mijn naam Burgum, dat koninklijk voor elke nieuw. Nou, wij zijn onze grutske wereldbal aan het verven. Ja, dus we gaan met elkaar, of Jeroen voor een groot deel, dit concept maken. En van hout. En nu maakt er in de kleur, en dat wordt blauw. En dan, ja, dan wordt het een grote wereldbal. Het geraamte, zoals het nou is, dat bloot bestaan. En natuurlijk wordt er dan op elkaar gezet, dus dan wordt het echt een bal. En in die bal komen nog 4 onderwerpen die heel grutsk binnen van Burgum. Die we erin maken, die komen erin te hangen, in te staan. We zijn heel grutsk op het kerken, die in Burgum staat. De Kruiskerken, op de BM'er, die het betocht is voor Bulthuis, die uit Burgum bijkomt. En op het feit dat er een plak west had in Burgum, de gekroonde baarzen. Heel wichtig voor heel veel historische momenten. Die komt erin. En help me zijn jongens, wat is de vierde? De poppenstien, hoe koek het vergeten. Daar werd de band maken worden en werd ze dus bijkomen. Waar werd elk hem thuis viel, ik al kist er geen in. De medewerkers van Talent doen van een groot deel mee, asielzoekers doen mee. Er zijn vrijwilligers uit het dorp die meedoen, mensen die het hout onleveren hebben. En dus er zijn achter de schermen, ik denk, ja, wordt er hard werkt om dingen van te krijgen. In het begin kjelde het zwier, maar ik ben nu heel blij dat mensen zelf het plezier ervan zeggen en ik ja, zich beschikbaar stellen in tijd en geld en ideeën en zich daar ook in verbonden voelen. En dat is, vind ik, het mooiste eigenlijk. En los van de verbinding van de houtjes is natuurlijk de verbinding van de mensen het belangrijkste. De meeste mannen de gastvrij, fleurig, iepen en actief. Het ziet er zeker naar uit, maar ik merk altijd om mezelf dat dit soort projecten vind ik het leukst tot het moment dat het begint. Dus ik ben echt een bouwer, ik vind het mooi om mensen te verbinden, ik vind het mooi om van niks toch iets te maken en maar trots te zetten en mensen te motiveren. Dus dat vind ik mooi. En natuurlijk is het prachtig dat we daar aan maar 400, 600 man te rennen naar jou te gaan. Maar ik geniet zelf het meest van alles wat er voor gebeurt. En waar mijn naam